Las verrukking joh, uit de kant toe. Het is een praat om niet te vatten, joh. Ja, nou zo zeker bagan. Ook zo bang mensen branden in de wagen. Ik wil eens bagan soep. Zo, niks meer, joh. Yalten, Mami! Kwame. Kung rasa na nagdadaan ko, ano? Ja, mami. Ja, ma. Ik heb dit les geleerd. Ik heb gezien wat ik die uur. Maar ik dan lang kan mijn les leren, maar wie dan ik zal weer rustig. Ik niet te derde aan nodig, is maar koel, drank is warm. Ik zei aan de winkel zitten veren. Ik had ja voor school. Maar ik kan ook aangaan met maar die winkel is aan hier, dus mami zei. Nou, ik had ja voor school aankoop. Jij moet veel rustig houden. En waar toe drijf het veel terug? Nou, joh. Maar nee, maar niet dat toen nu les zo moeilijk is. Waar je wat zei, die klank met de drijf om terug. Jij gaat je les moet je beginnen leren. Als je nou les gaat leren, dan weet ik wat gaat van je woord worden. Ik ga die mijn stress oren. Maar Iva kan samen winkel toe gaan met mij. Los voor Iva. Iva, jij kan zomaar die koeler aan gaan kopen. Ik ga voor jou sturen. Ik vertrouw nog niet die kolom. Het gaat over prinsesie. Ja, nee, ik dacht wel, ik nu al erin gekomen. Ik ga het zo maar Maar zo right. Ik maar bekijk. Die weer heb ik joh. Gaan zit daar binnen. Ik zoek jou niet zo bij je na bij mij goed. Dat is lang aan loop mama. Loop en laat mij voelen. Ik zou al gelopen, als mijn phone weggelopen. Ah ja, nou zing iets zeker dat hij weer begint, maar je gaat nog steeds uit. Stel hem moet opholen op een serie. Nee, Maar kom op, ga ik op zo lang niet voor lang post. dag. Die koelrank is me vanavond bij de paai. Nee, en baas, hoe kom ik bij boter waar die op is. Dat is ook verkoop. Jullie verkopen het moest voor één. Nee, ik het. Ja. Wie is het dan? Als Wie is Als het maar hoe dan? kan jij? Hoe je nou? Als maar hoe kan jij? Die Alles vraag nog aan wie het zit doen, dan? maar je is. Ja. Je weet maar als een mensen skelm als dat draai aan gaan Nee, doen. maar ik heb nog eens besluit, ik moet er even toe gaan. Dat zal nog eens iets goed wezen. Ik kan niet. Ik hoort ervoor alles bedoeld. Dat zal iets goed wezen. En vanaf ga je sommige keren toe op. Smaakbakieren die is. En mijn hart zijn nog gezongen. Die zal je haar het moet recht krijgen. Want als je hier afkomt, kan je niet mami roepen. Goedemiddag. Hallo kindertjes. Zeg of kom. Bly dat jy in die hier zo. Ja, dat moet ik. As jy hier zo. Dankie kinders. Julle kan maar weer speel, geniet vir julle, né? Goed. Goed. Vandag gaan ek die klong iets wys man. Kom, wat klop je zo lelijk aan met die wies jij? Dag sien maatjie. Goedemiddag. As jy sien hier zo. Maar zie jij als je eten? Kry vir Wat is jy het? nou. Kry nou vir jy. Nou waar gaan we doen? Jou klong is toegang in my huis. My nuwe tek is gesteel, my night dank. Iemand! En nou die klong. Iemand dat jou wil zeggen, gezien. Mevrou, ek vra vir jou mooi maatjie. Kan ek sit? Laat ek die ding uitsout. Jou kind gaan nie krap in my huisie. Ik vraag of je hem gezien hebt, want als je hem gezien hebt, dan ga je kosten uit dat gezien. Maar je kan stelen aan alleen meer. Maar- Hier dan is 'n regte ouer en laat dit sit en laat ek aan jou verduidelik waaroor dit gaan. Ga alleen Bij klaar. mij vallen, ik ga nee, gaat weer Ik slaan. gaat zo daar, ik gaat hem Kom, komen daar. zet Van die ik kant. weet, maar je kan stelen aan alleen meer. Kom jij en kosten, maar je kan de jouw tekjes gestelen. Kom. Wat een mens kan slapen. Ik hoor Wat die gaan stil nou- tekjes. Kom, uit. Waar moet ik stellen dat paar plakjes met mij, joh? Kom, hier is die man hier. Ik kost Dat de man is tekjes die. Kom, Maar moet je ik ben vragen niet, van die. Kom. Ik was bedoelen met mij, met mij Wat moet je van mij? Moet je van mij? Die Hoe de moeder kan om kinderen draaien dat eerder aan me om zijn, zo is het hier bewaard me om ze kunnen om. Oe. Maar my buurmense tot op die kinders Waar sit is is de met jou. bieren? Waar is de bieren? Kan jy sit so goed? Waar is de bieren, mensen? Waar zit Ja, ik die? zat Waar is hier de net iemand tekens? uit de Waar reis. is de tekens? Salam, praat, het was goed. En wie dan naar bij lang laatst getopt, joh. Hoe moet ons weer achter voor ons en voor jou? Maatjie. Ek het reg iets sulke klomp kinders, maar dis die puntie. Luister nou vir my Jeltjie. Of jy dit nog gedoen het of nie gedoen het nie. Jy's so 'n voorbeeldige mens. En jou ma se agtergrond, wie sy was en wat sy nou nog is, dit trek jou ma se gevreet vir hulle af. Ach, waarom die oom nou weer? Sy moet skaam. Ek het hier gekom vir wat klein nie. Sy moet confess dat sy my goed gevat het Maar kon ik heb klaar. het doen, uncle. Ik heb het doen, niet. Wanneer heb je die tekens? Waar is die Ik was bier, ook mensen, in die die kunnen wereld. laten die goed... Joh, Ek was ook in die wêreld. Die Here het my gered. braaf me maar. Wat jy my beleefd op pad klaar kom. met de goed.
2 weke. Ja, dit. Wanneer was, hoe sê hulle, wanneer was ek daar? Gister! Gister, ek was gister die hele dag geslaap, oom. Jy ook. Jy ook. Maar so dankie, paar dokter. uur hier weg van die huis af. Jy kom gisternamiddag hier by die huis aan. So, jy wil nou vir my sê, die mense lieg. Hulle lieg my maar. Ek nog gehad ook gehad. Toe wil jy, toe sê wil jy nog? Toe ek my 5 rand gee, onthou jy. Onthou jy. Nou maar, Ja, dan is dit- sy naam nou kom jy gee. Ek het jou gesê, Ja, jy moet man, luister. ja, moet nou vir my dat vertel, want Nou wil jy die mense moet hier met my. graag gekoop. So, jy wil vir my sê, waar, nou, ek Waar wil kom jou jy gaan- Jy was met aan die lijntje geweest om geld te gaan vragen op mijn ma's naam. Toe, hoe kan doen jy dat ek het jou maar zo stuur naar Nou Lintje vertel toe? hulle vir my wanneer ek die oom so goed gestuur. Wie het vir jou gesê, ek heb naar Lintje toe gaan? Ja, my ma. Wat ek, hoeveel ek My heb ma jy dan graag geld gesoek, ek het er 50 rand gevraagd. Nou waar jy nog Dan gehad? kom ek aan, ze En dan heb jy ook 5 rand gegeven. Myntjie. Biggie. Hoeveel rand se kar jy koop? Ja, 30 rand zijn er. Meneer Jokkie. Het was 4 Jonas, meneer Jokkie. Oh, fijn, Vier. kalmeer dochter. Ik kom vandaag. En En ik ik wil wil net net zeggen, zeggen, dat je zat, geraas. zat, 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 Ja, zat, maar waar daar is van die? mij zo het jaar van zitten als ja, je ziet. zat. Jy gaat sada. Jy gaat Dat sada. zoeken ze ook. Ja, maar kaar Ek en als ja, je sukkel ziet. met die clown, sukkel ek aan mekaar. Hy steel my, hy is leeg. Hier is eers meer regte Kijk bak voor om mij. uit te Voor eet. mij mooi meer rustig. Na mekaar vertel wanneer moet kijken. Hou jou mond as daar gepraat word met jou. Luister eens slag. Ik speel niet met skelmsie. Maar ik ga veel los vandaag. Dat het de laatste keer is. Je ma kan tolereert me goed. Maar voor Maar mij die- komt het helemaal niet Zat, aan. waar Nu toe weet je gaat mijn ma nog nooit die oom van mij terug en als ja is. Die Weet oor, je, hy waar praat maar praat hy hy? dreigen vir jou De nie. pa praat is een roffie. Weet Jou pa, Oei. hoe gaat soek jou nie? taart mij. Wat het taart my? Jy wil altyd Zij met gaan taart je ma mas als ze in de gaat doen maar. Oh, die oom aan mijn ma is. Wie wat gebeurt Dan jy met kry jou? nog maniere nie. Hy- Die wat gebeur Ja, met Ja, jou? maar met dat hulle niet kan ouers niks voor spreken. mensen. Kom in manieren voor mensen waar niks betekenen. Jy, Hoeveel is hij? Hy net Hy- 22. En is aan jouw dak? Ja, het is mijn ma en mijn pa's huis. Mijn pa had het geloosd oom. Langkal, ze moet mijn kind geweest zijn. ek Maar wil lekker hom as uit, ek maar kan ek mense. kry hom nog jammer. Maar het is sulke fout maniere. Ik is gelukkig geen mens meer nie. Wat aan sy hande verbrand. Maar hy hoor nog steeds uit die ore nie. Sak is voor moet Nou het gedoen ek toe gesê vir word. my wil na rehab toe gaan. Kyk nou, hierdie Ek weet as jy so stres. Hij is skuldig. Ze gaan weer te plan. Ik smaak me stuk man, jou die mensen. Jy tak maar, jy tak Hij weet maar maar. wat uit die reep uitkomt. Jy tak Je maar. moet skam, sis. Hy wil nie gegaan het. Zo, dat is het plan wat uit die reep uitkomt. Wat ze kan goed doen. Hy wil mos gegaan het. Hy wil nie gegaan het. Precies, naar elkaar vertellen dat die oom samen, jou zal die oom niks maar Jy, stuur. jy. Wat er Mijn is naam- die mijn Draai my maar gooi nie. Draai my maar gooi nie. Dit is hier nie. Dit is hier. Hy moet jy loop. Maar zie man. Gaan ja, gaan na jy toe Swami toe. Hij oom wachten hier in de straat en dan zal hij komen. Hy sal Ek skraap mos vir jou. Hy sal maar nou aan wie jy moet uit. Iba, ga koopie kool lang. Raas jy dan. Ah, onder die koopkussen. Weet jy? Nou maak ook so na empty. Koop jong. Kom zo maar twee zijn kieken jong. Als je een geziende man die niet. Ik is wel op de rechte pad, maar nou niet zo uitsteken. Dat is reg. Dat ons in elkaar op zo'n wijze moet na jaren weer leren kennen. Oh jong. Biggie, ik kan niet meer met die klon. Die klon is een probleem. Hij, kijk je, hij is rauw onbeskoft. Ik weet niet meer wat moet ik doen nie. Ik heb gezegd, ik wil nog niet zo hard praten hier, want ik zie niet een paar bezige biermensen. Zulke kennis moet je laten gaan voor mensen. Maar jij lijkt goed. Ja. Ik heb nog zo bij focus op die goed. Ik heb net gekomen. Het is gewoon weer deze kant. Die kunnen ze buiten meer gezegd. Maar één ding, jij zei, die is nog op je pad. Ja, ik is nog alright. Ja, jongen, nou die rijdt daar van ons. Waarom lekker je bijna jong? Weet jij? Waarom lekker je? Kijk, jij lijkt ze mensen moeten ons hier. Fuck naar je vrienden toe. Just zo. Weet jij, ik en mijn broer praten toch nooit dag over die ding. Want die schooljaren van mij. Nou vraag je me, wie was allemaal heel laat? En nou verduidelijk ik voor me al die lekker goed. Maar zeg maar, was net één weekje. En hij is me lekker weekje. Dus ik zo naar Ai. boot gevat. Ik heb het gehad. Maar zo gevat aan jou en gepraat van jou. Waar staan jullie met je liefdesleven? Nee, jong. Ik, als men met die kinderen hier rond. Ja, niemand in mijn leven niet. We staan niet waar het gaat.
waar daar nie 'n man in die huis is nie, sal kinders so aangaan. Ja, die goed dat die Want daar is 'n orde- manfiguur in die huis. Ah, Net dat te jammer dat ek kan nie intrek nie. Dan was ek binne hulle wakker. Dan weet Ja, wie sê ek kan nie aantrekken? Ek kan mos niet zo de pa-figuur kon spelen. wat gaan hulle van my sê? Die rouwding, hij gaat aangaan, maar dat moest alle ouding van Hy moet ons- vrede maak. Jy Dat moet al dat ons nou weer bij elkaar van die jaren af uitkomen. hoeveel oudjies het jy nou gehad? Sê jy gou. Moet nie haar oor waren nie. Hij is om een rouwding, hij. So jy sê die body count die al. Jee, die body count maakt niks. Nee, dan moet jy my nooi. Kijk, hij moest maar komen. Hoe klink môre aan? Kijk hem, kom je naartoe. Hij is moest fout. Ja, maar ik kan morgen aankomen. Ik zeg je nog altijd zo biryani. Sy weet al vir mense van Albiani wat 'n lekker laat maak. Ja, sy goed maak my liefde. Dalk slaap ek goed, jy weet mos. Kijk je, als recht ga je zien. Nie is reg liefde. En praat er nou kind man. Hy wil reg op hom verander. Hy verdien nie sulke lewe nie. Is die vriende van hulle. Dat als, kom, Nee, maar is reg vir hom. als recht ja. Mami, ek kan nie uit hoe se nie maar van nou nie. Ach nee, ja, jij. Ik heb wel laat. Ek het oor al gesoek my ma. Kom Ik nou kom nie nou ja eerst dis. en kijk je, even samen jou en samen ja te praten. Eh, wabay mo mo tayo kaloof yan. Kijk je, je moet over mij om een manier hoor. Alsjeblieft. Amin, En ma. ik ben samen kailangan jullie ni toe take weer is paraat. still. Nou, dat is maar zo right. Dat is maar zo niet kwaad. Oor je alleen. Ek nou bly wees hy oom Alleen. gee my jou. Ek nog as 'n goeie jaar toe ek sal lankal ek plus gebeur. Kijk je. Ik ga maar voor ik kom vet. Ik ben Hij bij maakt zo oorgejaagd. Hij is gejaagd gaat hij. En maar wat lekker. En ma, hoe kan nie ma soek na besluit? Ja, we maar dan Kijk hoe dan nog wanneer kom. Ik heb maar zien man. Ben ik alleen ook. Fato mo ma. Uiteraard. Fato. Ik Zo, zeg ma, ma, voor die altijd blauw niet. Fato mo ma. Ik is een jong mens. Ik Je heb kunt nog het maar hier si geboren. college siya maar zij gaat aan. Nee, hij Zit kan die nog college betalen. jaart College niet. jaar toch. Je moet op Dan zo weer. kreeg of verdrag uit tussen mij wil terug voor mensen. Maar Hij laat niet tegen kragen komen die onze jaar. Waarom? Was al maar so gebeur die. Moet ik op tani lijn tussen namen. Nou los nou eens die bezigheid. Maar zo right. Maar je doet het nooit, ben ik nog eens zeggen, je moet op en je moet recht komen gaan. Die mensen hebben het op het derf. Nou wanneer kom ik gewoon bij me ma. Hij kwam vandaan. Kijk je, ik wil hem gewoon verschoning vragen. Ja, jelle, jelle moet doen. Wat is die bezigheid? Ja, ma. Ja, Ja, maar ik ga van lezen. alles daar is. Nancy julle. Nah, Hier man. Kaman sila. Wala tayo stars lang ba na? Ah, dis gaaf vandag. Kom maar, Jy dit moet is dit wat- verander. Hoe klink dit dan ek is vergewe? Klang naman, sin to so may mo. Nee, dat is goed. Hoe gaan dit hier so julle? Hier gaat door, hè? Ja, so harde dag en met die graad 7 uitstappie. Vir jou oom moet ek ook dan sê maar dit toe word. Dan kyk word maar dit die pragtig. Ja, dan seker aan die maat van die IP aan. Dan wil ek kies doen. Dan gaan we. Ja, nee. Ek het sommer van my geniet en dit was bitter. Maar ja, gaan Bi maana mo stop to rabi mata. Die is door naar weer met een makker. Is dit nou vir Bia? Jy sien die kind is gelukkig. Recht gaan. Dis hoe ek kinders wil hê. Dit is al Rico, Rico Lloyd het met doen dan is dit. As reg sien na.